SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. Welkom bij de wedstrijd Urk tegen Stedoco, gespeeld op zaterdag 27 mei jongsleden. Scheidsrechter is de heer Jens. En onze pupil van de week is Jacob Post. Hij speelt bij Qualitaria de Bolder. En Jacob is een zoon van Jongens van de Vand. En let even op wat hier gebeurt. Jacob Post. Er stond voor beide ploegen niets meer op het spel. Stedoco kon geen periodekampioen meer worden. En Urk wist zich te handhaven in de derde divisie door middel van een mooie overwinning tegen Hoek vorige week. Urk opende gelijk rechts op Jan Ras. Urk had het moeilijk in het begin van de eerste helft en eigenlijk ook wel de hele eerste helft. Hier wordt op links Joran Schreuder aangespeeld. Ja, en die schiet de 0-1 binnen. Strijker stond erbij en keek ernaar. En zo komt Urk wel redelijk vroeg op een 1-0 achterstand. Niet veel publiek op deze wedstrijd afgekomen in verband met Urkendag. Maar hier gaat Lucas Stol, die gaat hier alleen door. En gelijk na de 1-0 achterstand komt Urk op een 1-1. Gelijkspel. Was een mooie paas van Rikkelt Jan Brans. Goed afgemaakt door Lucas Stol. Verkeerde paas van Benny. Ja, en zo zat Urk wel aan het zoeken in de eerste helft. Hier een mooie aanval van Stedoco. Die wel over 3-4 schijven ging. Prachtige aanval en ook zo afgemaakt. 1-2 door Sjaak Kuipers. Hoekschop Urk. Is het Lucas Graal die de bal krijgt, schiet, maar het schot mist de kracht. Eenvoudig te pakken door de keeper. Ja, Urk wil de laatste wedstrijd van de competitie toch nog iets moois van maken. Hier is het weer een mooie voorzet van Rikkelt Jan Brans, maar Klaas Roomkes kwam net wat tekort. En zo gaan we rusten. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. En zo starten we met de tweede helft. De tweede helft die zal er heel anders uitkomen te zien dan de eerste helft, dat kan ik u al verklappen. Urk wilde de laatste wedstrijd het mooi afsluiten. Stond in de rust met 1-2 achter. Ja, en komt hier ook gelijk in de tweede helft met 1-3 achter. Dat is toch wel een teleurstelling. Verlaten het veld. Richard Strijker. En dan gaat Urk wisselen. Hessel Snoek komt in het veld en Jelle de Boer komen in het veld. En hier gelijk al een tegenaanval van Urk. Rikkelt Jan Brans die op de lat kopt. Maar Jelle de Boer maakt de 2-3. Net in het veld. Jelle die volgend jaar naar Flevo Boys gaat. En Hessel Snoek die stopt aan het eind van het seizoen. 2-3.
En Urk bleef komen. Geloofde er weer in. Hier een mooie paas van Jelle op Hesselsnoek. Wordt dat corner verwerkt. Mooie corners van Johannes Schrijver. Met Jelle de Boer die overkopt. En Urk bleef de aanval zoeken. Paas op rechts op Iden Eentjes en een voorzet. Maar Hessel kopte naast. Jan Ras die op rechts opent. Op Lucas Graal. Een schot van Iden Eentjes. Weer een nieuwe aanval van Urk. Klaas Kramer die voorzet. Maar deze wordt afgefloten vanwege een overtreding. Van Jelle de Boer. Weer een corner op Johannes Schrijver. Er zit Joel Tol ingekomen. Die prachtig inkopt. Maar goed gestopt wordt door de keeper. En weer een corner van Urk. Dan is het Benny Dunnik die naast kopt. En Urk liet er niet bij zitten. Stedoko had geen grip meer op de wedstrijd. Dat was ze de eerste helft wel hadden. Mooie combinatie tussen Benny en Jan. En zo wordt er gefloten voor een hensbal. Van een verdediger van Stedoko. En krijgt Urk een penalty. En dan Jelle de Boer die erachter gaat. En hij maakt de 3-3. En Urk staat weer op gelijke hoogte. Normaal gesproken is het Riekelt Jan Brands die de penalties neemt, maar deze keer claimde Jelle de Boer hem. En zo ontstond er een mooie tweede helft, waarbij Urk goed terugkwam. Pieter Brands in het veld gekomen. Mooie passes, mooie aanvallen. Hier wordt Riekelt Jan Brands op de 16 onderuit getrokken. En dan is het Iden Neentjes die schitterend intrapt. En de 4-3 laat aantekenen. Een mooie vrije trap van Iden. En dan krijgen we wat anders te zien, let u op. Moet je kijken wat hier gebeurt. 4-4, ingesproken, geschoten door Amoros Nishirmana. In de 85e minuut door een geweldig doelpunt, 4-4. Maar zoals Urk vaak in de laatste minuten terugkomt, is het Lucas Graal die zijn man uitspeelt en in de verste hoek inschiet. En het eindelijk kan afmaken. 5-4. Een mooie aanval werd opgezet. Maar het mooiste krijgen we nog. Let op wat er gaat gebeuren. Hier nog een aanval van Urk Lucas Graal.
die in de tweede helft ongrijpbaar was. En dan is het Jan Ras die schitterend intrapt. Een doelpunt die we zelden zien. Een afvliegende bal die op de 20 komt. Een speler van Urk die hem liet lopen. Prachtig doelpunt. En zo staat Urk op een 6-4 voorsprong. En dat was ook de eindstand van deze laatste wedstrijd. Urk Stedoco 6-4. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties. Totec installatietechniek. En No Milk Today. Henny, laten we beginnen met, je hebt afscheid en afscheid. Hoe zou jij dit nou willen omschrijven? Ja, dat is moeilijk te omschrijven. Je begint aan zo'n wedstrijd. Nou, er is van alles gebeurd. Dan denk je van, nou, het zal mij benieuwen. Tegen de ploeg, waarvan ik ook gehoord had van mijn collega trainers, goed voetballende ploeg. We hebben wat beelden gezien. Nou, dat klopt ook zeker de eerste helft. En dan denk je van, nou, het zal mij wat worden. En dan de eerste helft kwamen we eigenlijk er niet aan te pas. De tweede helft hebben we het omgegooid. En als je nou naar die eerste helft, toch maar even over voetballen. Ja. Ja? Als je die eerste helft, wat kwamen jullie op dat moment tekort? Ja, en het is in veel wedstrijden zo. Op het moment dat, en dat geldt niet alleen hier trouwens hoor. Maar op het moment dat je niet echt druk krijgt op hun, en dat kregen we niet. Hè, en je kon zien dat ze in alle posities konden ze goed voetballen. Kregen de ruimte, de tijd en ruimte om dat te doen. We wilden wel, maar we konden niet. We zaten vaak te ver af. We moesten te vaak keuzes maken. In het middenveld kwamen we vaak in een ondertal terecht. Ja, dan wordt het heel lastig. Nou, op de bank hebben we met de rest van de staf uiteraard dat besproken. Van hoe gaan we dat oplossen. Want wat heb je in de rust daarover gezegd? Ja, in de rust hebben wij uiteraard eerst op de bank dat besproken. En dan leg je het ook voor aan de groep. Van we gaan het anders doen. In onze optiek is het beste dat we vanuit het centrum. Dat we dan een centrale verdediger laten doorschuiven. Waardoor je op het middenveld ook iemand kunt doorschuiven. En waardoor je wel sneller druk in hun opbouw gaan krijgen. En ik vind dat we daar redelijk tot goed in geslaagd zijn. We pakten de tweede bal op. En je zag ook, ze wilden wel door blijven voetballen opbouwen. Maar ze moesten steeds meer risico's nemen in hun opbouw. Ja, want dan wordt het uiteindelijk 3-1. Ja. En geloofde jij er toen zelf nog in? Nou, je zit niet op de bank van, nou dit gaan we even recht trekken. Maar goed, door de wissels, dat moet ik dan ook wel zeggen. Wat is dan het kantelpunt geweest in deze wedstrijd? Je brengt andere spelers in, er komt een nieuw elan. Maar ik denk ook vooral dat want zij maakten snel de 3-1, dat was jammer. Omdat ik toen al wel vond dat de wedstrijd kantelde, wil ik niet gelijk zeggen. Maar je zag wel dat we veel meer druk aan de voorkant kregen. Hè, waardoor we beter aan het voetballen toekwamen. En dan krijg je wat wissels. En die namen die pakten het goed op. Want we konden eigenlijk op dezelfde manier doorgaan. Ja, dan is het mooi dat je dan scoort. En dat je dan in de wedstrijd komt, blijft en zelfs eroverheen gaat met een paar fantastische goals. Ja, want wat een schitterende, slot 5 minuten. Want toen gebeurde er heel veel. Hè, van 4-3 voor, 4-4, uiteindelijk 6-4. En hoe heb jij die 5 minuten beleefd? Ja, je zit naar elkaar te kijken, want wat gebeurt hier op het veld? Hè? Ik bedoel, dit kun je niet bedenken. Ik hoorde geloof ik achter me iemand roepen, ja dat kan alleen maar op Urk. En dat gebeurt wel vaker, dat zal dan wel. Dat weet ik niet, maar dit was krankzinnig. En als je dan de goal van Jan Ras neemt, ja, die heeft hem ik denk niet dat hij veel gescoord heeft. Maar dat hij de mooiste goal tot het einde bewaard heeft. Ik vond ook wel mooi dat hij zei, van het was niet mijn beste wedstrijd, maar wel mijn mooiste goal. En ja, ik durf eigenlijk wel te zeggen, dit was de mooiste goal die ooit op de Urkervelden gemaakt is. Maar hij is hier op dit moment niet aanwezig, anders zou ik hem vragen van, hoe omschrijf het eens even. En ja, dan tot slot, zo'n afscheid. Ja, dan sta je op dat veld met al die spelers. Nogmaals, wat ging er, ja, ik mag het eigenlijk niet vragen, maar toch doe ik het even. Wat ging er door je heen? Wat ging er door je heen? Ja, nou ja, je weet, kijk, het is mooi dat iedereen
op dezelfde manier dat daar afscheid van genomen is. Hè. Daar moet je ook geen onderscheid in maken. Kijk, ik vind, daar wil ik toch een uitzondering voor maken voor Robert. Dat is ook op het veld gezegd. Iemand die dan zeg maar voor zijn cursus hier komt. Iedere trainer er is geweest. En gewoon samen met Albert Mark ja, mij gesteund hebben daar waar het nodig was. En we zijn er met z'n drieën en uiteraard Henry, die wil ik dan ook niet tekort doen. Hè, maar met z'n vieren zijn we er goed doorheen geslagen. Dus dat is fantastisch. En dat voel je dan ook. En dat, kijk, als coach, als hoofdcoach, eindverantwoordelijk, krijg je heel vaak alle lofuitingen. Ik moet eerlijk zeggen, als het niet goed gaat, dan krijg je ook alle shit over je heen. Hè, dat is ook zo, maar in dit geval was het dan allemaal prima. Nou, dat wil je dan ook graag delen met deze mensen, omdat die ook hun stinkende best hebben gedaan. En we er echt een paar mooie potten van gemaakt hebben. En ook prima hebben kunnen trainen met deze groep. Henny, ik wil je voor nu heel hartelijk bedanken naar dit, ja, als ik het omschrijf, een gouden afscheid. En op 8 juni, dan zitten we in de Koningshof en dan praten we zeker even verder over de laatste periode van jouw tot nu toe trainingscarrière, hoe je die ervaren hebt bij Urk. Dankjewel voor je hele fijne samenwerking. APPLAUS